De gemeente, de woningbouwvereniging en de Molukse gemeenschap in Elst hebben afspraken gemaakt over behoud van huurwoningen speciaal voor Molukkers. Het gaat om 41 sociale huurwoningen die naar deze gemeenschap gaan, met mogelijke uitbreiding in de toekomst. Binnenkort worden afspraken hierover ondertekend. In deze wijk in Elst ligt een rijke Molukse geschiedenis. 41 huizen worden nu bewoond door mensen uit de Molukse gemeenschap. Huurwoningen moeten zoveel mogelijk door Molukkers bewoond blijven, vinden ze. Daarover lagen al afspraken uit het verleden, maar die waren verwaterd en aan vernieuwing toe. De kern is dat de Molukse wijk nu wordt behouden. Dus er zijn een x-aantal woningen die worden bewoond door niet-Molukkers. En die mensen kunnen daar gewoon blijven wonen. En als zij in de loop der jaren daar een keer weggaan, dan worden de huizen weer verhuurd aan de Molukse gemeenschap. Of tenminste woningzoekenden uit de Molukse gemeenschap. Maar is dit geen voorkeursbehandeling voor één groep? Nou, je moet dit vooral bekijken vanuit het cultureel erfgoed. De Molukse gemeenschap is al een hele lange tijd een deel van onze gemeenschap. Zij hebben op dit moment bewonen zij 41 woningen in onze gemeente. En daar hebben wij dit convenant hebben we daarvoor afgesloten dat zij daarin ook op basis van het principe wat binnen de Molukse gemeenschap geldt, dat zij daar ook op basis van het ouderlijk huis kunnen blijven wonen. We hebben nog niet echt alles bereikt wat we wilden hebben natuurlijk. Want er zijn nog wat x aantal woningen die nog niet door Molukkers bewoond zijn. En ja, er zijn ook woningen die al in de verkoop zijn gegaan. Dus ja. Maar er ligt nu wel een eerste resultaat.